Genieten van de prachtige zwarte parels. Genieten van het hele mooie behang. Kijk ook eens naar die manen soms. Het ziet er zo geweldig mooi uit, tot in detail perfect. We gaan richting de jury, want die heeft een zware taak om de hengsten weer op tal te zetten. Te plaatsen op kwaliteitsvolgorde. Prachtige rubriek, dames en heren, aangeboden door Alraco. Op kop geplaatst de Jeppe 537. En dan opstellen Mans 543. Ja, dankjewel Bert. Je hield het even spannend. Hele mooie groep hengsten met een kopnummer in Jeppe 537. Een hele hoogbenige hengst. Een hengst met heel veel behang, heel mooie voorhand. Die goed stapt en ruim draaft met een heel mooi gebruik van het voorbeen. En als hij zijn ritme te pakken krijgt, dan toont hij nog even wat extra's. Jeppe 537. Ja, en Mans, wat is hij er mooi ingegroeid. Hij ziet er echt fantastisch uit. Hij heeft zich goed doorontwikkeld. Misschien dat zijn karakter nog een beetje in de weg zit, want hij mag iets meer losgelaten zijn in zijn beweging. Maar wel een hele nette presentatie van Mans 543. En voor de kampioenskeuring nodigen we graag uit Jeppe 537 en Mans 543. Dankjewel, Swing Zwaga. Twee hengsten weer bekend voor de kampioenskeuring. Jong hengsten, Jeppe 537, Mans 543. We gaan ze nog even laten dansen, nog even laten swingen. Met natuurlijk uw support, het geweldige publiek hier op de KFPS-keuring. Jeppe 537, Mans 543, Miek 538, Elger 536, Murk 540, Menzo 542, Martinez 539 en Mano 541.